Hallo allemaal en hartelijk welkom bij een nieuwe video van Speel met mij kinderspeelgoed. Vandaag gaan we samen de Play-Doh set Cake Party proberen. Ik heb de set in een andere video al laten zien en opgebouwd en nu gaan we beginnen met onze coole bonte taartjes. Als eerste heb ik alle klei uit de potjes gehaald. We hebben hier drie soorten Play-Doh confetti klei in wit, geel en roze en twee normale in oranje en blauw. En nu ga ik een vormpje kiezen. Ik neem deze. Daarmee ga ik wat klei uitdrukken. Dat kennen jullie waarschijnlijk ook wel van koekjesdeeg. Zo gaan we het ook doen met de klei. Zo, en nu pak ik dan een bordje erbij. Daar leg ik deze verschillende laagjes op. Nu maken we een super groot gebakje. Oké, dat is het. Het is een soort van koekjestoren geworden, zo ziet het eruit, maar we gaan hem een beetje versieren. En deze bovenste laagjes die haal ik er even af. En in de spuit doe ik dan de witte confettiklei. Zo, en nu hebben we een beetje slagroom erop met confetti. En die laagjes die kunnen we weer terugzetten op de toren. En dan is ons eerste taartje al klaar. Maar we kunnen nog heel veel andere dingen maken. We kunnen bijvoorbeeld dit vormpje gebruiken. Als je daar verschillende soorten klei in doet, dan krijg je een mooi taartje. Kijk, het is trouwens een oven. Je ziet verschillende knopjes en hier kun je de klep open doen en dan kun je daar het in doen. Zo, dit is het volgende taartje en ook daar kunnen we wat slagroom op doen. En we kunnen verder ook nog alles decoreren met deze kleine vormpjes die erbij zitten. Bijvoorbeeld een sterretje. Of een vlinder. En daarmee kunnen we het taartje nu versieren. Zo, dit zijn nu de taartjes en die zijn nu klaar. Ze zien er echt cool uit. Hier hebben we een soort van koekjestaart. Die is echt gigantisch geworden en die stort bijna in. En dan hebben we deze nog. Dit is een taart met verschillende laagjes. Met een vlindertje, een ster en een partje mandarijn erop en een bloem. Ik vind dat ze er erg leuk uitzien. Laat maar weten wat jullie ervan vinden en wat jullie lievelingstaart is. Ik ben erg benieuwd. Ik vind zelf bijvoorbeeld cheesecake wel lekker of worteltjestaart. Ik hoop dat jullie mijn video leuk vonden. Geef me een duimpje omhoog en vergeet natuurlijk niet je op het kanaal te abonneren. Tot de volgende keer. Doei!